Hallo allemaal, welkom bij Kikker TV. In dit filmpje ga ik jullie laten zien dat ik en nog heel veel klasgenoten van mij het er niet mee eens zijn dat wij voor school gewoon niet meer mogen buiten spelen. Wat vind je ervan dat je 's ochtends voor schooltijd niet meer mag buiten spelen? Nou, eerst vond ik het niet zo leuk toen we het nieuws kregen te horen. Maar toen het eindelijk zo was, mocht je 's ochtends toch wel leuke dingen doen en toen was het wel leuk. En wat doe je dan 's ochtends in de klas? Eerst mocht je al kletsen en zo en tekenen en nu kijken we naar het Jeugdjournaal. Wat vind je ervan dat je 's ochtends voor schooltijd niet meer mag buiten spelen? Super stom, want ze zeggen wel van dan kunnen ze niet rustig aan een toets beginnen, maar dat is juist allemaal stampij, want nu zijn we wild en kunnen we die drukte niet uitdrukken. Dus moeten we heel stil doen. Dat is niet leuk. En waarom zou je dan niet iets leuks moeten tekenen of zo? Ja, tekenen is wel leuk, maar word je daar, ik bedoel, je kan je energie niet kwijt. Dan zeggen ze wel van, daar word je rustig van, maar je kan je energie niet kwijt. Want normaal speel ik altijd buiten en dan ben je hartstikke druk en dan moet je energie kwijt. En wat doe je dan buiten altijd? Ik voetbal en ik speel met vriendinnen en zo. Bedankt voor het kijken. Ik hoop dat jullie het er ook mee eens zijn dat we eigenlijk gewoon nog super graag voor school willen buiten spelen.